ben heel benieuwd hoe het ministerie die samenwerking heeft ervaren met de eerste goedgekeurde begroting en het CFT. En dan natuurlijk het leuke besluitvormingsproces van het parlement. Heel bekend vanaf 2015 eigenlijk, toezicht geregeld. Nu in een LAFT-verordening, dus de LAFT. En gedaan uitgevoerd door de CFT. Het is een fantastische dag. Het is een hele bijzondere dag voor onze studenten. Die hebben 6 maanden onderwijs over het Koninkrijk, zeker over Aruba. Dus dat zij de gelegenheid krijgen om met de minister-president, de minister van Financiën en de nieuwe GEFMIN in gesprek te gaan, is voor hun een hele bijzondere ervaring, maar ook voor ons. We zijn hard bezig om te zorgen dat we ons elkaar in het Koninkrijk beter leren kennen. Dus dit is een fantastische gelegenheid. En er is interesse ook van de Nederlandse student, de Europees-Nederlandse student, om misschien nog van aandacht te geven aan wat de eilanden doen aan het Koninkrijk. Hebben ze interesse ook in deze soort studies? Ja, het programma Koninkrijkszaken, dat is een derdejaarsprogramma voor hbo-studenten. Daar schrijven veel Europees-Nederlandse studenten zich in. En eigenlijk zeggen ze allemaal dat ze het heel vreemd vinden dat ze eerder in hun studiecarrière zo weinig hebben geleerd over het Koninkrijk. Dus daarom is er heel veel belangstelling. En ze worden allemaal verliefd op One Happy Island zonder uitzondering. Het programma is begonnen in 2019. Het eerste jaar hadden we ongeveer 30 studenten. En daarna zitten er steeds zo'n 50 studenten in het programma van verschillende opleidingen. Dat is niet alleen de opleiding bestuurskunde, maar ook rechten, veiligheidskunde enzovoort. En afgelopen jaar hadden we ook 5 studenten van de Universiteit van Aruba die online het programma volgden. Je bent geleerde in dit soort vakken van koninklijke relaties. Er wordt gesproken van democratische tekort. Wat vindt u van deze problematiek? Er is absoluut sprake van een democratisch tekort. We zijn één koninkrijk, dus het is goed om te beginnen om ons te gedragen naar de gedachte van het statuut. Namelijk dat we met elkaar één koninkrijk vormen, dat we elkaar helpen, steunen. Dus daar begint het mee. Maar dat betekent ook dat als het koninkrijk zo belangrijk is voor wat er in Aruba gebeurt, dat ook Aruba een stem moet hebben in het Nederlandse parlement. Er is een Rijksministerraad, maar er is geen Koninkrijksparlement. Dus vandaar dat die vertegenwoordiging in het parlement het belangrijk is om de stem vanuit het Caribisch deel van het Koninkrijk door te laten klinken. Aan te bieden. Nederland zal altijd een belangrijke partner zijn wat onderwijs betreft. Omdat wij deel zijn van het Koninkrijk. Omdat je hier de IBG kunt krijgen. Sí, el gobierno ha dado su impresión y su idea y sus planes para lo que está riba la temática de energía, riba la temática de turismo y de vooral riba parte financiero. En nadruk a we noche dat was riba la parte aspecto financiero y recuperación económica del país Aruba. E você sente que interessa de sala para perguntar al caso, el tema de relación de reino también queda resonado en lo cual estaba até a noite. Sì, naturalmente è importante che den differente di formato ng aki podium ng aki ko taward brinda ku bota haya tipo di pregunta ng aki vooral ku awo gobyerno abing ding na Holanda anto orbota na kas di reino van poner sina pa bo por duna bo impresión ta algo ku si ta hoop importante van poner sina anto mita kier ku gobyerno hasi su best pa explica essa e parte di relazione di reino sempre che da algo complicato. Passo ta tratta di conversazione, di dialogo, di accordo nan. Ande ora também problema di comunicazione, of ja, non un problema, sai tabira un reto. E reto ta è parte di comunicazione. Per mi ta chiede ku meeting e pleno confianza del governo ku nang lo sa di hasi sai debidamente. Por lo cual también está experiencia como estudiante. Año 2022, pasada de pandemia, bem que não estudia, é tudo um extra reto. Todo nosso papel como estudante tem reto não para passar. Aí, segundo está vira extraordinário agora para vir na temporada de crise aqui porque tem problema na Ucrânia, energia, custo de energia. Como a experiência está indo? Não, para nós vai back den tempo, nós vai na parte de preparação. Promete que nos chega aqui não. E não também, e não acaba, bota haya tur estudiante mita quero luta de acordo comigo, bota haya e reto não de ebinimento na Holanda, e parte de huisvesting também é problema grande. Anto e eenmaal bota aqui não, bota haya bomens te maken com diferente outro tipo de reto não. Anto reto não aqui tá diferente comparado com reto não que nos conhece na Aruba.
aqui não, bota aí reto demográfico, e cambio de clima. Aqui não coisa não kuna Aruba tá guardo papia. Aqui não também tem outro quando bisa inzichtspunt. Bota aqui de invalshoek, bota aqui de outro invalshoek. Então essa aí tá hoop die ervaring não bota aí, é diferente. Bota tem que acostumar, então nestel in, maneira de bisa. Pero me quer essa aí tá coisa que tá toma seu tempo, pero ele lo logra.